In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En na de reclame hebben we onder meer een interview met Alexandra van Huffelen, de staatssecretaris, en met Paul Stokkermans van Karmabi. Maar eerst het belangrijkste nieuws. En het eerste bericht is een heel treurig bericht. Onderzoek naar dood baby. Vanochtend is de politie geroepen bij Cas Genesis, dat is een crash. En daar is een baby aangetroffen die dood in het bedje lag. Het gaat om een dood die onderzocht moet worden en daarom is de politie erbij gehaald en is het lichaampje ook in beslag genomen. Wat er precies gebeurd is, dat kon de woordvoerder van de politie, Louis Curiel, nog niet vertellen. Maar wel dat er alle reden voor was om te kijken of er iets verkeerds gebeurd is. We houden u van deze zaak op de hoogte en sterkte natuurlijk voor de moeder en de rest van de familie. Aanwijzing blijft staan. Volgens de inspecteur-generaal Sylvain Kelly moet het CMC voldoen aan hetgeen de inspectie vraagt. Hij reageert op verzoeken vanuit het ziekenhuis om de regels minder strak te hanteren, zegt Kelly. Maar als het CMC voldoet aan datgene wat de inspectie vraagt, namelijk ervoor zorgen dat er voldoende medisch specialisten zijn, dan kan de aanwijzing verdwijnen. Zo niet, dan blijft die voorlopig staan, aldus de inspecteur-generaal. Het gaat om het conflict dat er meer medisch specialisten zouden weggaan van het CMC, omdat ze het niet eens zijn met de normering van hun inkomen. Maar volgens de inspectie heeft het CMC de plicht ervoor te zorgen dat er voldoende medisch specialisten zijn in het ziekenhuis. Excuses voor het verleden. Monseigneur Louis Seco heeft excuses aangeboden voor de rol van de kerk in de periode van de slavernij. Er is toen verkeerd gehandeld en mensen zijn ontmenselijkt, aldus de monseigneur. Volgens Seco werd er in die tijd niet gekeken naar de menselijke waarde van de slaven, maar werd er strikt gekeken naar regels. En dat is verkeerd, aldus Seco. Hij biedt zijn excuses aan namens de kerk. Veel producten over tijd, een heel ander bericht. Maar medewerkers van Mayo hebben bij United Sugar Company veel producten gevonden die ruim of even over tijd zijn. Het gaat om juice, het gaat om suiker, het gaat om honden- en kattenvoer. Het is pijnlijk omdat de organisatie recentelijk nog op haar website mensen heeft gevraagd juice te komen kopen tegen een lagere prijs. Nou, nu blijkt, gaat het in sommige gevallen om drinken dat over tijd is. Ook werden er zakken met kattenvoer verkocht waarop geen datum stond en dat is verboden. Er wordt verder onderzoek gedaan en alles wordt gecontroleerd bij het bedrijf, aldus de Mayo. Vragen over Tele Curaçao. Parlementariër voor de PNP, Sheldry Osepa, heeft vragen gesteld over de situatie bij Tele Curaçao. Volgens Osepa kwam Thierry Hernandez daar aan als directeur en stonden er enkele miljoenen op de rekening en nu nog maar 40.000. Het is de vraag waar dat geld gebleven is, maar ook moet de minister beantwoorden of dit daadwerkelijk klopt. Volgens de parlementariër is het belangrijk dat er informatie wordt gegeven over de situatie bij Tele Curaçao. De minister reageert op geruchten. Al enkele dagen gaan vooral op sociale media de geruchten de ronde dat er 's nachts maar enkele agenten werkzaam zijn op Curaçao. Hierdoor zouden dieven, autodieven, inbrekers en dergelijke gemotiveerd worden om hun slag te staan. Omdat natuurlijk de kans op kans op betrapt worden erg klein is. De minister zegt dat hij die verhalen ook gehoord heeft, maar dat hij in nauw contact is met het korps van de politie om te zorgen dat Curaçao 24 uur per dag veilig blijft en er nergens een moment moet zijn waarop inbrekers zich veilig achten om hun slag te slaan. De minister gaf antwoord op vragen van parlementariër Djibi Doran hierover. En dan een vrijspraak voor Duo. Er zaten 2 mannen sinds 12 maart van dit jaar vast, een 27-jarige en een 22-jarige. Volgens het Openbaar Ministerie zijn ze verantwoordelijk voor het bij zich hebben van een wapen. Met dat wapen was een vriend van hun naar iemand gegaan die neergeschoten heeft. Toen heeft hij dat wapen aan de 2 gegeven, maar volgens de rechter hadden ze daar eigenlijk niks mee te maken en zijn ze vrijgelaten. De zaak gaat over een ruzie tussen een van de 2 mannen en zijn ex-schoonfamilie, waarbij de schutter probeerde te interveneren, maar uiteindelijk een oom
van zijn ex-vriendin doodschoot. Het is een ingewikkeld verhaal, maar waar het om gaat is dat de rechter heeft gezegd dat de twee niet langer vast hoeven zitten. De schutter wordt nog wel vervolgd. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan even over naar de reclame en dan zijn we zo terug met meer nieuws. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabo, 7 de Augustus, bota hanha llamada. Kuta bisabu, kubota ganadona di e back to school package, incluyendo laptop, Wi-Fi dongle di Digicel, ku anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas, of na Subway pa 5 florin of mas e llena bodatos nang patras di bobon e deposite de nos back to school raffle box. Pa mais informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC, Pizza Hut, Subway. Itapirama. Staatssecretaris Alexandra van Huffelen bezocht op 1 juli Sint Maarten, Saba en Stesia voor de herdenking van de afschaffing van de slavernij. Daarna vloog ze naar Curaçao en gisteren, vlak voordat ze naar Aruba ging, hadden we een gesprek met haar. De eerste vraag ging natuurlijk over die herdenking van de slavernij op 1 juli. Een historische herdenking, mede vanwege de excuses en het verzoek om vergiffenis van koning Willem-Alexander. Maar we vroegen de staatssecretaris hoe zij die dag beleefd heeft. Op 1 juli was u op Sint Eustatius, Saba en Sint Maarten bij de herdenking van de slavernij. Hoe was dat? Nou, heel indrukwekkend en ook heel mooi. Het begon inderdaad 's ochtends vroeg op Sint Maarten met een kerkdienst en daarna een heel uitgebreid cultureel programma waarin het vooral ging ook over de erkenning van het verleden, terugblikken op het verleden, ook het vieren van vandaag, het moment dat we eigenlijk er zo toch over met elkaar in gesprek zijn, de dialoog aan het voeren zijn en doorkijken natuurlijk naar de toekomst. Wat willen we nou eigenlijk ook in samenwerking met Nederland bereiken? Hoe zorgen we ervoor dat dat grote thema van de doorwerking, racisme en discriminatie, achterstanden, hoe we dat kunnen aanpakken. Dat was op Sint Maarten een thema. Ik vond het heel bijzonder op Saba, waar ik als tweede eiland was, dat er eigenlijk voor het eerst heel uitgebreid stil werd gestaan bij het slavernijverleden. Er was ook een tentoonstelling, een heleboel sprekers. En eigenlijk was het thema daar vooral, er was lang het idee dat het op Saba eigenlijk wel meeviel met slavernij. Maar dat dat helemaal niet zo is. Dat er meer dan 700 slaven op het eiland hebben gewoond. Dat er in alle opzichten net zo goed sprake was van die afschuwelijke praktijk van mensen die snoeihard moesten werken, uitgebuit werden, geslagen, enzovoort. En dat het dus ook heel erg belangrijk is dat eerst dat die erkenning er komt, dat de kennis over dat verleden ook er veel uitgebreider is, om ook weer een volgende stap te maken. En dan op Sint Eustatius ook weer opnieuw veel aandacht voor het onderwerp, ook over de doorwerking. Wat willen we nou bereiken in de komende tijd samen? Dus dat was echt heel mooi. En ik vond het ook wel opvallend, want we hebben natuurlijk een eerste periode gehad waarover dit onderwerp hebben gesproken in aanloop naar 19 december. Op het moment dat Mark Rutte namens de Nederlandse regering excuses maakte. Toen was het allemaal nog heel spannend en soms ook wel echt gespannen. Nu zie ik veel meer dat er ook echt sprake van is, laten we samen verder gaan. Dat is natuurlijk ontzettend belangrijk. En u was op Sint Maarten toen u de boodschap van de koning zag? Nou, die heb ik niet daar gezien, maar wel gehoord. En later heb ik die teruggezien op Saba, hebben we samen gekeken. En ik was er ontzettend ontroerd over. Eigenlijk, ik zag ook de ontroering van andere mensen. Niet alleen maar over het herhalen van de excuses, maar dat de koning over de rol van zijn eigen familie vergiffenis vroeg. Ik heb wel met een heleboel mensen daar ook over gesproken. En we zeggen dat met name ook dat laatste element voor heel veel mensen echt heel waardevol is. En nu moeten we echt die bladzijde gaan omslaan en samen gaan werken aan het vooral bestrijden van die doorwerking die er nog zo van vandaag de dag ook is. Op 2 juli, dag van de vlag op Curaçao, was de staatssecretaris aanwezig. Ze is gaan voetballen in Bandabau, ze heeft met jongeren gesproken en ze heeft ook op 3 juli met de regering gesproken. We vroegen aan staatssecretaris Alexandra van Huffelen of het onderwerp van de herfinanciering van de coronaleningen ook op de agenda stond. En tijdens dit interview ziet u beelden van de gezelligheid van afgelopen zondag. Zeker, ja. Ik heb dat gesprek gehad met de premier en met de minister van Financiën. We zijn een heleboel stappen hebben we al gezet in de afgelopen tijd. We zijn nu eigenlijk in de afrondende fase om met elkaar te spreken over die herfinanciering.
Want de leningen lopen op 10 oktober af, maar voor die tijd moeten we nog allerlei stappen zetten. En ook samen met de regering en de centrale bank bijvoorbeeld dat thema van het oplossen van de ENIA-problematiek. Ook dat hebben we besproken. Dat is ook aan de orde gekomen op Sint Maarten overigens, want ja, dat speelt daar net zo goed. Zij het dan in mindere mate. Maar we zijn dus goed met elkaar in gesprek. En dat is ook heel fijn. We moeten nog werk doen, we moeten dingen uitzoeken. Maar wel in de komende niet maanden, maar komende weken moeten we zorgen dat we het ook echt afronden. Goed met elkaar in gesprek, maar wel, u verwacht wel dat er een akkoord over komt, dat het geherfinancierd wordt. Nou, die herfinanciering zal sowieso plaatsvinden. Dat hebben we ook gezegd vanuit Nederland. Want we gaan het geld niet opvragen per 10 oktober. Maar de condities moeten natuurlijk zo goed mogelijk zijn om ervoor te zorgen dat Curaçao in staat is als land om te investeren in alles wat er nodig is, in onderwijs, in het aanpakken van de armoedeproblematiek, in economische ontwikkeling. En dat willen wij ook graag ondersteunen door een hele goede vorm van herfinanciering te maken. En we willen ook dat die ENIA-problematiek is opgelost, want wij vinden het ook heel belangrijk dat mensen die bijvoorbeeld hun pensioen verzekerd hebben bij ENIA kunnen rekenen ook in de toekomst dat dat pensioen er blijft. Maar betekent dat Nederland dan dat Curaçao opnieuw geld gaat lenen van Nederland, dat later weer terugbetaald moet worden? Nou, dat weet ik niet hoe we het precies gaan aanpakken. Dat is onderdeel van de gesprekken die we nu voeren. Maar wij vinden het heel belangrijk dat die herfinanciering gericht is vooral op de toekomst van het eiland, het verbeteren van het leven van mensen hier. Veel meer dan dat het geld zo snel mogelijk terugkomt. Dan gaan we naar een heel ander onderwerp. Carmabi heeft de open dag in het Mangrovenpark afgelopen zondag uitgesteld. Dat had geen prettige reden en we belden met de directeur van Carmabi, Paul Stokkermans, en vroegen hem waarom is de dag uitgesteld, wat is er aan de hand? Ja, kijk, die open dag hadden wij gepland, omdat het precies een jaar geleden was dat we het Mangrovenpark in beheer hadden genomen. Ja. En het was ook via die bandera, dus er zijn er veel mensen in de stad, dus dat leek ons het juiste moment voor zo'n open dag. En wat wij hebben begrepen van openbare werken, is dat er bij het pompstation in de buurt, dichtstbijzijnde pompstation, en dat staat naast de SVB, heeft niks te maken met de SVB, maar het staat daarnaast, om even de locatie aan te duiden. Daar hebben technici gewerkt en ze hebben iets verkeerds gedaan, iets vergeten of iets verkeerd ingesteld. En dat was 2 dagen geleden, ergens in de middag of zo. En de pomp is niet aangeslagen. En wat dan gebeurt, zo'n pompstation heeft een ondergrondse buffer. En die loopt dan vol, dat duurt een aantal uren. Maar ja, zodra die vol is, dan gaat hij dus, er gaat een soort veiligheidsklep open. En dan gaat hij dus overstorten, dan gaat hij lozen, want het moet ergens naartoe. Hè? Ja. Want de pomp pompt het niet verder, want de pomp werkt niet. Dus het moet ergens naartoe. En dan gaat dat dus naar het Mangrovenpark. En dat waarschijnlijk, denk ik, dus in de nacht gebeurt. Ik weet niet hoeveel uren, maar in de nachtelijke uren is die dus gaan lozen in het Mangrovenpark. En toen onze rangers dus 's morgens kwamen, toen roken ze dat meteen. Ja. Dus een ontzettende, laten we zeggen, om maar even zomaar uit te drukken, poeplucht. En ja, ik weet niet hoe ik dat moet schrijven. Dat is het. En ook was dus het water op diverse plekken helemaal wit verkleurd. Dus geen helder water meer waarin je visjes ziet zwemmen, maar melkachtig water. Overlast van rioolwater, dat is een vieze zaak en dat moet aangepakt worden. Paul Stokkermans is behalve als directeur van Carmabi betrokken bij de overlast bij het Mangrovenpark, maar ook op zijn eigen terrein. Bij Carmabi in Piscadera heeft hij vaak last van overstromend rioolwater. We vroegen aan Paul Stokkermans wat de oplossing is. En hij gaf aan dat het vooral gaat om een probleem dat al heel lang bestaat en waarvoor geïnvesteerd moet worden. Kijk, wat er gebeurt is dat pompstations hier op Curaçao, dus pompstations die in de aanvoerleiding zitten richting Klein Hofje, waar de rioolwaterzuivering is, die zijn heel vaak niet geëquipeerd met een generator. Ja. Dus bij stroomuitval stopt de pomp. Ja. En als dan het niet wordt, als de pomp niet op gang komt en die buffer loopt vol, ja, dan gaat het overstorten ergens. Dat kan, in ons geval was het in het Mangrovenpark, maar bij andere pompstations is dat dan in de zee. En er is ook een pompstation naast ons hoofdkantoor op Piscadera. Ja, en toevallig, omdat wij liggen op zeeniveau, zijn wij het laagste punt. Hè. De hotels en omgeving liggen een beetje hoger.
Ja. Dus als daar de pomp stopt, dan loopt het onze terrein op. Het komt gewoon uit het riooldeksel in de straat eruit. Jezus. En het loopt ons terrein op. En dat is toevallig een maand geleden in 2 weken tijd 4 keer gebeurd. Dat 4 keer ons terrein gewoon onderliep. Dat er gewoon grote plassen rioolwater stonden. En dat komt dus, één manier om dat te voorkomen dus is het pompstations te equiperen met een generator. En een andere optie is een early warning system. Als je dus een sensor zet in die buffer, dan merk je dus als die begint vol te lopen. En als een sensor is aangesloten op een telefoon, dan kan iemand een bericht krijgen van er gaat wat fout. Maar ja, de meeste pompstations hebben dat ook niet. Nee. En wat ook ontbreekt, dat is een storingsdienst. Kijk, als er een probleem is met de stroom, Aqualectra heeft een storingsdienst, dan komen er 's nachts, worden mensen dan opgeroepen, die gaan dan het probleem verhelpen. Maar voor de riolering, zover ik dat weet, bestaat die niet. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik vraag u nog om op Facebook ons te volgen en op YouTube te abonneren. Dat is belangrijk, want dan krijgen we meer kijkers, maar vooral voor u is het belangrijk, want dan krijgt u elke keer te horen als er nieuw nieuws is van Extra Journaal. En zo blijft u op de hoogte en daarvoor maken we dit programma om te zorgen dat u zo goed mogelijk op de hoogte bent. Tot morgen, fijne dag verder, het allerbeste. Dag.